De mannen en vrouw van Don Quixote staan hier klaar. Ja, daar zijn ze. Yes! Laat je horen, Eigeleen, buiten! Voor Don Quixote, helemaal goed. Hebben jullie er een beetje zin in? Zeker. Ja? Zijn jullie er klaar voor? Ja, wacht even. Ik heurig niet. Ja? Ja. Nou. Zullen wij dan anders over Don Quixote? Ah, nu Ja, wel. kijk. Nu wel. Dat ziet je, dat ziet je. Ja. Heb je de weg nog geleerd kunnen vingen? Ja, ik heb niet geleerd. Super, super. Hey, maar luister, LVK. Vertel daar eens wat over. Ja, we hebben vandaag ons nu LVK-nummer met de clip gelanceerd op Facebook precies. en op YouTube. 11 minuten over 11. Instagram tegenwoordig ook. En Instagram. 11 minuten up 11, ja. En dat is een heel leuk nummer geworden, voor de veer natuurlijk. We zijn in de halve finale terechtgekomen, in de eerste super. halve finale. Ja? Ik geloof 13 januari wordt hij uitgezonden. Ja. En het nummer is Veer leven maar één keer. En we willen dat straks als laatste nummer hier nog komen brengen. Helemaal goed. Ja. Oh, dan is dat eigenlijk een klein beetje een spoiler even wat Ja, er nog, ja, wat er nog komt. Maar Veer zou Don Quixote niet zien als Veer niet denken van we moeten ook het glazenhuis steunen. En Veer hebben bedacht en Veer hebben eigenlijk een veiling. Mooi. Element bedacht. En dat is om een optreden van Don Quixote te krijgen. Wauw, dat is wel super. Dus we willen dat het geveild wordt. Ja. Dat mag je regelen. We willen wel minimaal €400 van Emus door veel terug zijn. Voor het glazenhuis, voor het goede doel. Minimaal. Nou. Want, en het mag zeker meer zijn. Dat willen we aanbieden als Super. Don Quixote. Ja, hartstikke mooi. Wauw, super. Dank je wel. Ik stel voor dat we deze lekker ook weer bij ons op de veilingsite gaan gooien. Ja. En ja, ik weet niet hoe het met jullie zit, maar eigenlijk kan ik niet wachten, ik niet wachten. Ik wil ze gewoon horen zingen. Precies. Hier is Don Quixote. Ja. Even geluid. Ron? Ja. Yo, de Kumper. Ik zing, ik dans, ik leef. Pa, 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 da, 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 pa, pa, da, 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 pa, pa, da, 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 da. Zing! Pa, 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 da, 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 pa, pa, da, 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 pa, pa, da, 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 da. Dans! Pa, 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 da, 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 pa, pa, da, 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 pa, pa, da, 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 da. Leef! Pa, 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 da, da, pa, pa, da, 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 pa, pa, da, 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 da. Als iets ligt terug wie ik niet lekker vul, dan denk ik niet lang nooit weet de trek. Ja! Op één manier kreeg ik altijd dat schone gevoel. Voor wie ik denk, ja, dit is te gek. Dan wil ik zingen, dan wil ik dansen. Dan doe ik dat voor wie ik alles vergeet. Pak mijn momenten, ik geef mijn kansen. Dan doe ik dat wat het me niet zegt nu ik heb. Kom maar jongens. Wetsen wie ik de vaste loven beleef. Ik zing, ik dans, ik leef. En wie ik iedere dagen verleef. Ik zing, ik dans, ik leef. Dat is het hoe ik alles vergeet. Ik zing, ik dans, ik leef. Dat is hoe ik alles wil doen en hoe ik alles verloor. Dit is niet meer van leven, dan wie wil ik me goed. Had ik me schon als ik me keer heb alweer. Ja, ik zing, ik dans, ik leef. Geleerd. Pa, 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 da, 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 pa, pa, da, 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 pa, pa, da, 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 da. Zing. Pa, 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 da, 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 pa, pa, da, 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 pa, pa, da, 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 da. Dus wie een geluksgolf die ieder jaar weer met die dag hier kunt aangespeeld. Dus pas de kunt boven water, alles deed op en neer. Hier weet iedereen die zich dat vult. Dat deed me zingen, dat deed me dansen. Dat leer ik dat hoe ik al wie vergeet. Mijn zullen kansen, dan voor chansen. Dan doe ik dat wat in de min zegt nu ik heb. Met z'n wie ik de vaste loven beleef. Kom maar zingen. Ik zing, ik dans, ik leef. En wie ik iedere dagen verleef. Ik zing, ik dans, ik leef. Dat is het hoe ik alles vergeef. Zingen. Ik zing, ik dans, ik leef. Dat is hoe ik alles wil doen en hoe ik
is niet meneer van leven, dat wie wil ik me goed. Als ik me staan als ik me helemaal geef. Ja, ik zing, ik dans, ik leef. Ik zing, ik dans, ik leef. Begeer. Ik zing, ik dans, ik leef. Met z'n wie ik de vaste loven beleef. Zingen. Ik zing, ik dans, ik leef. En wie ik iedere dagen verleef. Ik zing, ik dans, ik leef. Dat is het hoe ik alles vergeet. Ik zing, ik dans, ik leef. Dat is hoe ik alles verdoen en hoe ik alles verloor. Dit is niet meneer van leven, dat die wil ik niet goed. Als ik niet staan, dus ik ben helemaal gek. Ja, ik zing, ik dans, ik leef. Zing. Hey. Ja. Oké. Ja, super. Kom lekker korter bier erachter in de tent. Kom even met dingen. Kom even met springen. Ja, dat zit Hier er wordt gewoon. gewerm van. Huh? Oh, we gaan er mee doen. Oh, ja, wacht. En we gaan nu een nummer doen. Dat gaat over een wee. En er gebeurt van alles. Ja. Hè, Chrissy? Zeker, zeker. En dat is wat nummer vergeet. Er was ook een boer. Oh, dat dacht ik. Boer T. Door het bortij en de zag. Kom moet die wee! Hoppa! Vier zoten aan de appel en vier zoten aan de peren. En rest de tijen zocht, dan wordt de tij gekort. Dan kwam hij op Schutitsken en dat kostte giftig weer. We maakten onze weg over de hek op dodendraad. Van wie daar vreemd dan thee? Mag je gelijk daar? En dan komt Wendy. Hey, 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 hey. Kom moet die wee. Kom moet die weg. Hey, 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 hey. Kom moet die wee. Kom moet die weg. Hey, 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 hey. Kom moet die wee. Kom moet die weg. Hey, hey, hey. Kom moet die wee. Ja, hey, daar kom moet die weg. Ja, hey, daar kom moet die weg. En dan komen we springen. Smiddags als de show doet was, dan trapt de veer een welke. De keesje en de bloemenboom, dat wordt dan onze goal. De honger in die weide speelde weer zo met een spelje. Die weide die was van ons, dan lagen we immer naar de show. Maar komt hij op zien de visser worden 10. Let op jongens, de commissie. Hey, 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 kom op die wee. Kom moet die weg. Hey, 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 kom op die wee. Kom moet die weg. Hey, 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 kom op die wee. Kom moet die weg. Hey, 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 kom op die wee. Ja, hey, daar kom moet die weg. Ja, hey, daar kom moet die weg. Hoppa, hoe springen. Hoppa. Later gong voor vliegen en zo gauw voor even koesten. Kroop voor door een draad en lag de wereld in de wei. Dan lagen we dan te drieën tot dat weer op heen maar moesten. Meestal het moment van het verschijnen van boer T. Dan riepen... Maak je gelijk! Anders ga je er gelijk slecht! Hey, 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 kom het die weg, kom het die, kom het die, hey, kom het die weg. Hey, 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 kom het die weg, kom het die, kom het die, hey, kom het die weg. Hey, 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 kom het die weg. Kom het die, kom het die, hey, kom het die weg. Hey, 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 kom het die weg. Ja, hey, ja, kom het die weg, ja, hey, ja,
Zieke live gesprongen hier. Door de DJ's hier. Geweldig. Nou, volgende nummer. Snap ik eens lekker vast. Vult me de plek erop nog goed te broek. Zonder gitaar. Snap ik eens lekker vast. Want waar zou Stichting Groot zijn zonder dit glazen hoes? Nou, zeker bestonden ze dan wel, maar ze kunnen hun donatie zeker goed gebruiken. Hey Bas, mijn vrouw heeft een koor nodig. Wat heb ze nodig? Die zijn Een koor? die zijn een prachtig koor. Oh jee. Oh jee. Natuurlijk, ja. Kom eens even op die. Kijk live mee via glazenhuisgeleen.nl. Jongens, blijf het volgen, blijf het volgen. Dit wil je zien. Jazeker. Kom eens even op die. Snap ik eens lekker vast, want voor zoveel zin zongen deze toppers hier, die proberen massaal hier geld binnen te halen voor het glazen hoes. En dat moet niet klingelen, maar dat moet ritselen, zei onze pastoor vroeger. Dat moet ritselen. Dus doneer alsjeblieft hartstikke goed. En doe alsjeblieft allemaal met. Dan gaan we naar het volgende nummer. Ja, ik ben even weg en stoppen. Wat is dat van doen, Bas? Ja, dat is mijn geluksarmbandje. Ja, sorry. Ik ben niet... Ja, ik ben nog de laatste steuvel. We gaan hem brengen. Helemaal niks. Doe lekker met. Zing lekker met. Ja, doe lekker met. Kom maar. Wat zoveel zin. Zongen vast te loven. Oh, wat is een liedje. Zongen muziek. Wat voor vandaag, het voor niet zo doorzien. En wat zijn die stoppers? Zingen muziek. Helemaal niks. Helemaal niks. Helemaal niks. Helemaal niks. Helemaal niks. Helemaal niks. Oh, helemaal niks. Helemaal niks. Wat is een clown? Zongers in fratsen. En wat is een frietje? Zonger mayonaise, goed als dat. En de laat van hem. Zonger een padje. Wat is het leven? Zonger publiek. Helemaal niks. Helemaal niks. Helemaal niks. Helemaal niks. Helemaal niks. Helemaal niks. Oh, helemaal niks. Goed zo zien. Goed zo zien. Oh, wat zo een pilsje. Zongen de kraak zien. En wat zijn uw fans? Hebben we ook een paar fans hier? Zongen ieder gelukkig. En wat zou morgen? Zongen vandaag zijn. Wat is André Rieu? Zongen wie hoor? Nou? Helemaal niks. Helemaal niks. Helemaal niks. Helemaal niks. Helemaal niks. Helemaal Nee, niks. nou, helemaal niks. Helemaal niks. Nee, helemaal niks. Helemaal Nee, niks. nee, helemaal niks. Helemaal niks. Helemaal niks. Helemaal
Dames en heren, Don Quixote. Een klein stukje doen. Waanzinnig. Dan ga ik een beetje in 3 verdelen. Dan beginnen we eerst hoor. Helemaal niks. Helemaal niks. Helemaal niks. Helemaal niks. Helemaal niks. Helemaal niks. Maar nou helemaal niks. Helemaal niks. Helemaal niks. Helemaal Nee, helemaal niks. helemaal Nee, nee, helemaal niks. helemaal Nee, nou helemaal niks. helemaal niks. Helemaal niks. Helemaal niks. Helemaal niks. En ook helemaal. Oké, laat zien. Geweldig metgenomen. Ik kan er niks aan doen, maar ik heb u nog nooit bij mij in een radio-uitzending gehad, dus ik moet hem toch maken. Maar ik vond het helemaal niks. Vond ze helemaal niks. Maar dat is, ik vind het fijn dat je er nog om lacht. Ik weet dat je dat al 100 keer hoort, maar fijn dat je nog om lacht. Maar Mick, ik weet hoe dat ligt. Dat is goed. Als dat optreden maar binnenkomt dadelijk, dan moet je Ja. wel even... Hoe loopt dat? Zeg, ik weet hoe dat ligt, want je hebt dat niet gemerkt. Maar ik zat die met te blaren en Mick deed gewoon de hele tijd mijn schuiven op. Dus sorry, ik heb door her gebleerd. Dat wordt het, dat wordt het. Maar- Ja. Maar Geer staat dit jaar weer in de halve finale. Proficiat. Ze kennen u niet laten gaan zonder dat je dat liedje nog even aan ons laat Zullen we horen. dat nog even doen? Ja. Doe ik dat nog even. Dames en heren, Don Quixote. Vandaag. Nou, dat komt. Dus het nummer dat gaat je voor veel leven maar één keer. Want het leven is prachtig en veel te kort altijd. Maar het is wel, hoe het nummer vergeet, veel leven maar één keer. En met het klappen. Verleven maar ene, verleven maar ene, verleven maar ene keer. Verleven maar ene, verleven maar ene, verleven maar ene keer. Daar gaan we voor, hè. Weer leven maar ene keer. En zo lang profiteren weer. De vaste lovend is een kans. Die gaat ons echt niet te langs. Want hier wordt gezongen, gelachen, gedanst. Weer leven maar ene keer. Weer genieten maar al te ger. Weer kon dus pas achter nog. Ganse gauw wie of woffers in maar ene keer dan. Het was een reksgezellig en nog lang nog niet gedaan. Toen zag ze ganzen in. Kom jong, weer gaan naar huis. Ze sting al met die jas gereid en zag kom op, weer gaan. Het is goed geweest, finito, het is sloes. Maar hij dan toch ans anders over, keek de biene blie. En zag maar schat, toen bus wel gek, we blijven nog het hier. Daar gaan we, hè. Kijk naar de jongens, kom maar, hè. Weer leven maar ene keer. En zo lang profiteren weer. De vaste lovend is een kans. Die gaat ons echt niet te langs. Want hier wordt gezongen, gelachen, gedanst. Weer leven maar ene keer. Weer genieten maar al te ger. Weer kon dus pas achter nog. Ganse gauw wie of woffers in maar ene keer dan. Miljarden kon de rekening van het leeg en van het gas. Oh, die schrok zich op meteen in zak en as. Maar hij meent het net niks, weer gewoon vieren met die dag. Ook al zitten we nu even krabbikas. En door die kun op stap komt, dat is echt een wies besloot. Want toen stond dan een tusje de verwarming even oer. Daar gaan we weer, hè. Weer leven maar ene keer. En zo lang profiteren weer. De vaste lovend is een kans. Die gaat ons echt niet te langs. Want hier wordt gezongen, gelachen, gedanst. Weer leven maar ene keer. Weer genieten maar al te ger. Weer gaan dus pas achter nog. Ganse gauw wie of woffers in maar ene keer dan. We leven maar ene, we leven maar
Nou, dank jullie wel. Heel veel succes. En vooral op zondagmiddag. 100 uur veer geloof ik, hè? Ja, Dat vijf uur veer. Dan gewoon voor hopen dat er een mooi bedrag bijeen is gekomen. En dat zeker minimaal €400 voor ons optreden is geboden. Ja, maar dat we wel weer. verwachten eigenlijk gewoon het dubbele. Ja, dankjewel. Dankjewel dat je hier wordt.